Heb je nou echt allemaal de FIFA gezien? Ik wist het ook niet hoor, ik ben zelf geabonneerd op de vriendin. Ik wou ook elke week zeggen dat ik een nieuwe vriendin heb. Maar ik kreeg een tip dat ik de FIFA moest kopen. Er blijkt achterin een rubriek te staan, man in bed. Of rubriek, het zijn gewoon impertinente vragen aan een anonieme, ja, Harry in dit geval. Over zijn eerste keer en over zijn favoriete standje. Dat soort dingen, waar hij geil van wordt. Blijkt een bepaalde broek te zijn. Spijkerbroek. De grootste afknapper, vrouwen met kort haar. Zei ik het. Maar zijn heftigste ervaring, dat was gepijpt worden tijdens een voorstelling van Kees Toorn. Ik sta in de FIFA. Dan mag je toch wel zeggen dat je iets hebt bereikt als cabaretier. Als je het publiek aan het pijpen zit. Ik ben ook gelijk overal uitverkocht. En ik was er weer vrolijk naar huis aan het huppelen. Toen ik voelde dat ze ook mijn huissleutels gerold hadden. Dus toen ben ik teruggerend, maar omgekeerd en lui achterna gegaan. En toen ze bleven ook verschrikt staan toen ik ze... Maar ik vroeg, geef in ieder geval die sleutels terug. En die kreeg ik gewoon. Dus er zijn ook goede Marokkanen.